Sorry, waar kan ik me aanmelden? Aanmelden kan direct bij de balie vooraan. Heb ik een lidpas nodig? Ja, u krijgt zo een nieuwe pas. Waar zijn de kleedkamers? De kleedkamers zijn rechts, verderop in de gang. Zijn er lokkers? Ja, u mag elk vrij kluisje gebruiken. Waar vind ik de loopbanden? De loopbanden staan in de eerste zaal links. Zijn er vandaag veel mensen? Nee, het is vrij rustig. Kan ik hier ook gewichten gebruiken? Ja, achterin liggen veel halters. Heeft u water om bij te vullen? Ja, bij de ingang staat een waterdispenser. Waar is de leszaal? De leszaal is op de bovenverdieping. Is er vandaag een yogales? Ja, om 4 uur begint er één. Mag ik vooraf even rekken? Natuurlijk, daarvoor is het mattengebied. Heb ik sportschoenen met lichte zool nodig? Ja, dat is bij ons verplicht. Kan ik een trainer vragen als ik hulp nodig heb? Ja, er is altijd een trainer in de zaal. Hoe lang mag ik blijven? Zolang u wilt, we sluiten pas om 10. Waar kan ik betalen? Bij de balie bij de uitgang.